hebben een zesdelige documentaire serie gemaakt, Schuldig. Waarbij we een half jaar lang een aantal mensen hebben gevolgd die in de schulden zitten in Amsterdam-Noord, in een klein wijkje. Maar we hebben niet alleen mensen met schulden gevolgd, maar ook de werelden eromheen een gezicht en een stem gegeven. Dus we hebben een deurwaarder, de hulpverlening, een politicus, een woningbouwcorporatie. Die hebben we ook een half jaar lang intensief gevolgd. Elke keer als je bij diegene bent, begrijp je dienstperspectief en dienstuitgangspunten. En dat vonden we eigenlijk zo'n sterke bevinding tijdens de research, dat we dachten dat willen we ook gebruiken als vorm voor onze serie. Ik ben zo dom geweest om het allemaal te verzwijgen voor de mensen die van mij houden. Inclusief mijn eigen man. Je kunt de discussie die er nu speelt grofweg indelen in twee kampen. Dus eigenlijk schulden zijn een gedragsprobleem van mensen of schulden zijn het gevolg van geldgebrek. Dus grofweg zie je die twee polen. Maar eigenlijk zien wij dat er bijna altijd sprake is van een combinatie. Dus mensen hebben bijna altijd pech gehad. En tegelijkertijd hebben ze op een bepaald moment een minder verstandige beslissing genomen. Dus wat ons betreft zitten die twee kanten er eigenlijk altijd aan. Gek van al die papieren, echt gek. En het idioot is dat iedereen aan mij verdient nu. Iedereen. Mensen die aankloppen voor sanering of voor hulp hebben meestal gemiddeld zo'n schuld van tussen de 30.000 en de 35.000 euro. Maar als je realiseert dat daar 20-30% de initiële schuld is en de rest zijn incassokosten, deurwaarderkosten, etc., dan is dat wel een hard gelag. Als je bedenkt dat de initiële schuld zo'n 8.000 euro is, is dat natuurlijk wel een heel groot verschil. En dan kan je wel bedenken dat er een moment komt dat beboeten geen zin meer heeft. Er komt een moment waarop beboeten en die extra kosten eigenlijk alleen maar averechts werken en mensen juist niet sneller gaan betalen, maar meer in hun schuld terugkruipen. Je ziet wel dat er een hele industrie is ontstaan van die kosten die de mensen extra krijgen. En dat is een industrie die wordt aan de onderkant van de samenleving betaald. Dat betalen de mensen met schulden. Is een documentaire serie, dus de mensen zijn echt. Maar het is wel zo dat wij ons heel erg hebben laten inspireren door drama-series. Zoals die nu veel te zien zijn bij HBO, Netflix. En dat is heel bewust. Juist omdat de schuldenproblematiek best wel een taai onderwerp is ergens, wilden wij heel graag een meeslepende serie maken, waarbij je echt meeleeft met de karakters, dus met de hoofdpersonen die we volgen. Het is ook gewoon een serie over, ik zou bijna zeggen, kleine dingen. Zoals bijvoorbeeld Dennis de dierenwinkelhouder die zijn duif moet verkopen. Of Carmelita die van de schuldhulpverlening afscheid moet nemen van haar alles in één powerpakket. Ja, of dit die voor het eerst naar de voedselbank moet en niet weet wat ze aan zal doen. Ze wil niet te netjes, maar ze staat vertwijfeld voor de kledingkast. En het zijn van die kleine, maar eigenlijk hele grote dagelijkse beslissingen waar wij in deze serie de nadruk op leggen.